LGOG en SHCL presenteren Limburgs Verleden. Dr. Wim de Jong, welkom bij onze podcast Limburgs Verleden. Hartelijk dank om deel te willen nemen. In plaats van dat ik jou ga voorstellen, ga ik dat helemaal aan u zelf overlaten. Te beginnen met, jij werkt momenteel aan de Open Universiteit in Heerlen aan een heel interessant project. En dat is meteen ook de reden waarom ik jou wou interviewen. Kan je iets vertellen over dat project, voordat we met de rest van start gaan, om te kaderen voor de luisteraar? Ja, aan de Open Universiteit zijn we sinds september bezig met een project, een oral history project, getiteld Kinderen van de Kolonie. Dat gaat eigenlijk over wingewesten en de vraag eigenlijk of mensen die in zogenaamde wingewesten wonen dat wel ervaren als wingewesten. Ja. En eigenlijk... dat is een soort kapstok om het te hebben over de doorwerking van het industriële verleden in twee regio's eigenlijk. Hè? Dus de veenkoloniën in Noord- en Oost-Drenthe en de mijnen in Zuid-Limburg. Dus eigenlijk ook het opsporen van allerlei verbindingen daartussen. De manier waarop mensen kijken naar de plek waar ze wonen, de stad waar ze vandaan komen, in sommige gevallen soms het dorp waar ze vandaan komen, in relatie tot andere plekken. En ook naar het landschap, wat dat eigenlijk voor rol speelt. Daarbinnen dus, het zijn eigenlijk levensverhalen van mensen. Terwijl we dus, zeg maar, met mensen het hebben over hoe hun leven eruit heeft gezien als kind van een mijnwerker, in het geval van Zuid-Limburg, hebben we het dan over een hele hoop verschillende kwesties die eigenlijk met de Limburgse identiteit ook samenhangen. Ja. Hoe ben je eigenlijk terechtgekomen bij de Open Universiteit? Ja, ik ben historicus, politiek historicus, hou me meestal bezig met onderwerpen die te maken hebben met democratie, burgerschap, dat soort zaken. Bij de Open Universiteit ben ik terechtgekomen omdat er daar in 2018 een groot project was rondom de veilige stad. Opgezet door Gemma Blok, hoogleraar moderne geschiedenis in Heerlen. En Emiel Koolthof. En ja, het interessante van de veilige stad is dat het ook heel nadrukkelijk bedacht is als een project dat ook gaat over de plek waar de Open Universiteit zijn hoofdkwartier heeft, namelijk Heerlen. Als het thema de veilige stad ergens speelt, dan toch wel in Heerlen. Met helaas structurele problemen rondom jeugdcriminaliteit. Het Nationaal Programma Heerlen Noord, dat daar onder andere ook over gaat. En ik deed in dat kader onderzoek naar preventiecultuur. Pogingen om op stadsniveau door de politie en welzijnsinstellingen eigenlijk preventie in te richten. En dat klinkt natuurlijk altijd heel positief en fijn alleen maar preventie kan ook gaan betekenen dat je het verkeerde, tussen aanhalingstekens, verkeerde soort burgers gaat weren uit je stadscentrum. En dan krijgt het een wat naardere kant. Hè? Dus dan krijg je preventief fouilleren, dat soort zaken. Dus zo kwam ik eigenlijk bij de Open Universiteit terecht. Dit project heeft daar raakvlakken mee. Omdat het natuurlijk ook wel gaat over place meanings. Hè? Dus de betekenis die mensen geven aan de stad waar ze wonen. En ja, bij een aantal van de mensen die we interviewen gaat het dan onder andere om Heerlen. Ook wel Geleen, Kerkrade, de Mijnstreek, eigenlijk in den brede. Dus het is niet alleen maar een project over Heerlen dit. Ja. En je hebt het over interviews, dus de aanpak. Normaal bij een historicus stellen mensen zich voor, je gaat naar een archief en je kijkt naar wat oude, vaak stoffige bronnen. Maar jij neemt een hele andere benadering. Hè? Je gaat echt de kant van de mondelinge geschiedenis, de oral history op. Hoe gaat dat in zijn werk?
Ja, kijk, de oral history is een vakgebied dat echt een enorme ontwikkeling is. In Nederland heeft dat nog niet, zeg maar, zijn vertaling gevonden naar wetenschappelijke instituten. Maar ja, er zijn wel plannen die we aan de OU ook hebben om iets dergelijks ook van de grond te gaan trekken. En daar zit ook een soort eerste project in, om dus, zeg maar, wetenschappelijk te gaan reflecteren op oral history. Hè? Kijk, je moet bedenken, kijk, oral history is overal. Het is bij het programma Andere Tijden. Het is in de journalistiek overal. Het is tegenwoordig zo dat eigenlijk mensen die een proefschrift schrijven over een modern onderwerp, doen altijd wel een aantal interviews. Dat betekent dat die oral history eigenlijk in een enorme ontwikkeling is. En je hebt nu ook een netwerksprekende geschiedenis. Je hebt heel veel mensen die gewoon zelf aan een project beginnen. In hun eigen omgeving. Omdat ze bij het grote congres van sprekende geschiedenis was een Marokkaanse dame uit Tilburg. En die over mijn vader, de gastarbeider. Ja, die had gewoon een enorm project was ze daaraan begonnen. Maar dat is helemaal niet iemand met een wetenschappelijke achtergrond. Dus het is ook iets, zeg maar. Het is niet het privilege van wetenschappers om zich ermee bezig te houden. En ja, wat wel een leuk element ook is aan dit project, is dat het ook helpt om wetenschappelijk te reflecteren op, wat is nou goede oral history? Waar zegt dit nou iets over? Waar leidt dit nou toe? Wat hebben we hier nou aan? Dus dat zit er ook bij als een soort meta-laag van dit project. Ja, dus er wel oprecht klopt. Want een van de dingen die mij heel moeilijk lijkt bij oral history is hoe overstijg je het anekdotische gegeven? Dus wat maakt het verschil tussen gewoon een opsomming van verschillende verhalen en feitelijk een wetenschappelijke methode waarmee dat je een deel van die mijn arbeidersgeschiedenis bloot kan leggen? Hoe benaderen jullie dat? Hoe wij dat benaderen is eigenlijk dat we zijn eigenlijk op zoek naar patronen. Hè? Dus het gaat erin ook eigenlijk veel meer om verschillende verhalen die je dus terugziet bij meerdere mensen. Of juist niet terugziet en die je dus ook tegen elkaar afzet. Hè? Dus, en dat daar eigenlijk iets betekenisvols uitkomt. Hè? Dus een van de eerste inzichten toen ik me hiermee bezig ging houden was een belangrijk probleem dat altijd, of een belangrijk verwijt eigenlijk, dat altijd aan oral history wordt gedaan, is dat het niet betrouwbaar is. Hè? Dus dat je eigenlijk niet achter de waarheid kunt komen. Nou, is dat een probleem van alle historische bronnen? Die zijn altijd vanuit een specifieke blikrichting geschreven. Hè? Dus dat het van verderaf is, omdat het 40 jaar later is op zich niet zo'n bezwaar. Je kan heel dicht op een schilderij gaan staan en dan zie je het ook slecht. Maar dat je er eigenlijk achter komt van het gaat veel meer om de betekenis die mensen eraan geven. En waar je, zeg maar, dat anekdotische overstijgt, dat is denk ik waar dat je systematisch ook gaat kijken naar wie is deze persoon in relatie tot andere personen. Dus dat je ook wel echt gaat kijken van alle hoogopgeleide mensen die we hebben gesproken, die praten op die en die manier erover. Alle mensen die een migratieachtergrond hebben, praten er op een andere manier over. En op zo'n manier gaat het dan een beetje voorbij aan gewoon alleen maar het persoonlijke verhaal dat iemand vertelt. Hè? Dus, ook op het moment dat het dus eigenlijk, zeg maar, 10 anekdotische verhalen zijn, kan het toch eigenlijk dingen opleveren waar weinig aandacht voor is. En waar je vervolgens bij wijze van spreken systematischer naar zou kunnen gaan kijken. Dus je kan ook nog zeggen, die 30 interviews die we dan in Zuid-Limburg gaan doen, ja, die kunnen ook een soort signaalwaarde hebben. Dat je denkt, oh kijk, hier kun je ook met behulp van geschreven bronnen beter naar gaan kijken eventueel.
Dus dat je weer met een heel ander perspectief natuurlijk ook naar die bronnen toe kunt stappen. En misschien ook bronnen waarvan aanvankelijk gedacht werd, ze hebben weinig tot geen waarde, dan toch een heel ander daglicht komen te staan. Net door die aanvulling van die menselijke verhalen binnen oral history. Hoe verloopt zo'n project? Want gewoon een interview afnemen kost al veel tijd. Dat moet dan ook nog uitgewerkt worden. Maar ik denk een belangrijkere stap is het winnen van het vertrouwen van een heel aantal mensen die misschien met verhalen zitten waar ze niet meteen mee in een daglicht willen komen. Ja, dat is er een heel belangrijk element erin. En voordat ik eraan begon, dacht ik ook wel van dat wordt heel erg ingewikkeld. En dat hangt er ook wel vanaf over welke groep je het hebt. Hè? Dus wij begonnen met een interne oproep binnen de Open Universiteit zelf. En dat is wel heel grappig, omdat dat kon eigenlijk omdat de Open Universiteit is er gekomen in Heerlen, deels als compensatie voor de mijnsluitingen, begin jaren 80, 1984. En veel mensen die daar werken, met name in allerlei praktische en leidinggevende functies, die zijn kinderen van mijnwerkers. Dus daardoor kun je eigenlijk vrij gemakkelijk al met collega's, dan is de drempel natuurlijk vrij laag voor mensen om mee te doen. En dat is dus ook wel grappig, dat we hebben nu dan een aantal interviews gedaan met die mensen. Dan denk ik, kijk, je kunt dus ook heel makkelijk hun vertrouwen winnen eigenlijk. En je moet je ook een aantal dingen aan die populatie realiseren. Het zijn vaak mensen die toch wel vrij hoog opgeleid zijn. Hè? Die op planning en control werken aan de Open Universiteit. En dat is weer helemaal wat anders dan wanneer je met mensen in Heerlen-Noord. In de volgende fase willen we veel meer die kant ook op. Om dat ook naast die verhalen te leggen. Ja, dat kan veel lastiger zijn. Daar moet je veel meer in investeren. En als je een goed voorgesprek hebt gehad, dat helpt wel heel erg. En ook wel dat je de moeite hebt genomen om dat voorgesprek niet via de telefoon te doen, maar in Heerlen zelf. Dat is voor sommige mensen ook een belangrijk iets. Hè? Dus dat maakt het allemaal wel heel arbeidsintensief. Dat je, daar moet je ook een beetje een gevoel voor krijgen van, bij deze doelgroep is het nodig om echt daar naartoe te komen. Ja. Bij anderen die zeggen gewoon onmiddellijk, ja hoor, is allemaal prima. En dan en dat gaat soms verbazingwekkend simpel. Dat mensen over de e-mail eigenlijk hun levensverhaal al aan je vertellen. Ja. Dus dan merk je ook van oké, jij voelt blijkbaar niet zo'n enorme drempel. Maar dat zijn natuurlijk ook mensen die zichzelf aanmelden. Hè? We hebben een interview gehad bij L1. Dat is ook als oproep op de site van L1 geplaatst naderhand. Ik sta nu met ongeveer 60 mensen in contact. Ja, maar dat zijn natuurlijk mensen die heel graag iets willen vertellen. En dat is natuurlijk iets... ook weer een soort van selectie. Ja. Zelfselectie, zeg maar. Hè? Dus op het moment dat jij iemand benadert, dan zijn dat misschien helemaal geen praatgrage mensen. Dus dan moet je ook wel beter kunnen interviewen om die mensen aan het praten te krijgen over de dingen waar jij graag iets over wil weten. Ja, lijkt me echt wel een kunst om op de juiste manier zo'n gesprek in te kaderen en ook de juiste vragen te stellen, zodat je niet leidend bent naar bepaalde antwoorden, mensen de ruimte geeft, maar tegelijkertijd ook hun op hun gemak kunt stellen. Dat lijkt me niet eenvoudig om te doen. En als je het hebt over alleen al 60 mensen die op die oproep bij L1 zijn afgekomen, hoe is het doenbaar als één persoon om al die interviews af te nemen? Heb je daar hulp bij? Zijn er daar verschillende assistenten bij betrokken? Hoe train je die mensen dan? Hoe gaat het praktisch in zijn werk?
Nou, het is tot nu toe zo dat, zeg maar voor het technische aspect van het opnemen en zo, dat we aan de OU Campus ook een goede studio hebben. Dat scheelt al heel veel. Dat je dus eigenlijk daar naartoe komt en weet van, nou, het is in goede handen bij hen. Ik kan me gewoon concentreren op het gesprek. En ja, met z'n drieën zijn we dus nu. Hè? Dus ik heb een collega erbij gekregen die zich met name op de veenkolonie in het noorden, zeg maar, zal richten. Ja, Maurice. Ja, en Suzanne Hogevorst, dus de oral history expert van de OU. En die is de projectleider. Dus we zijn met z'n drieën. Dus je hebt het dan ook veel over de vragenlijst. Van hoe je dit nou in moet steken, inderdaad. Want kijk, het is niet zoals in de sociale wetenschappen dat je het is niet een wat ze noemen semi-gestructureerd interview. Dat heeft het wel een beetje trekken van. Maar het is veel opener als je met iemand het over een levensverhaal gaat hebben. Kijk, in zekere zin heeft een levensverhaal natuurlijk altijd een hele logische structuur. Je begint gewoon bij de jeugd en je loopt gewoon iemands leven door met die persoon. Maar je kunt, als je dingen wilt weten over hoe mensen aankijken tegen de plek waar ze wonen. En hoe die zich heeft ontwikkeld, hoe ze aankijken tegen Limburg, of ze vinden dat Zuid-Limburg achtergesteld wordt of niet. Dan is het lastigste nog om daar hen over te laten praten zonder dat jij er expliciet naar gevraagd hebt. Want als je dat doet, dan kan er ook wel. Maar dat is eigenlijk second best. Als jij gaat zeggen, vind je dat Limburg wordt achtergesteld bij de Randstad? Dan, dat is een soort van hele directe input. En dan weet je helemaal niet meer of die mensen zelf dat nou voor hen eigenlijk leeft. Hè? Je komt wel wat te weten hoor. Als ze dan zeggen, ach ja, dat zegt mij helemaal niks. Dat vind ik allemaal onzin. Maar ja, het is wel een bekend gegeven voor Zuid-Limburgers dat er allerlei mensen zijn die dat vinden. Ja. Op zich. Hè? Dus het is niet een hele rare vraag. Maar het mooiste is het als mensen zeg maar tussen neus en lippen door zeggen, ja, uiteindelijk worden we toch altijd zus en zo bekeken. En uiteindelijk vinden ze ons toch altijd en dan een of ander gevoel of een idee. Je probeert het ook veel opener wat dat betreft te doen. Dat je zegt van ja, hoe kijk je nou aan tegen Zuid-Limburg in relatie tot andere plekken in Nederland, andere plekken in Limburg. Kijk, de betekenisvolle ander voor mensen, dat kan van alles zijn. Dat is ook wel heel leuk aan zo'n project. Van tevoren, ik kom van de oorsprong uit de Randstad. Dus ik denk, nou, die mensen zijn ontzettend bezig met de Randstad. Nou, dat is dus al een enorme misvatting. Daar zijn ze helemaal niet zo mee bezig. Ze zijn ook niet bezig alles te verklaren als dat het hen is aangedaan door de Randstad of zo. Ja. Het kan wel opkomen, maar de betekenisvolle ander, dat kan zeg maar, voor Heerlen kan dat Maastricht zijn. Voor Sittard kan dat Heerlen zijn. Ja. Voor Geleen kan dat Sittard zijn. Het is het centrum, wat jij ziet als de periferie en het centrum. Dat heb je een soort drosten-effect op allerlei niveaus. Ja, een dorp kan door de naburige stad, ook al is dat een vrij kleine stad, zich al op de een of andere manier arrogant bejegend voelen. Of het idee hebben, dat die een bekende mythe idee, zou je kunnen zeggen, is toch het idee dat Maastricht eigenlijk geprofiteerd heeft van de mijnsluitingen. En dat Heerlen toen eigenlijk slecht is behandeld in dat.
het interessante aan zo'n soort verhalen is, het is niet zo heel relevant voor ons of dat nou klopt. Of nou echt waar is. Dat de Universiteit Maastricht, voor sommigen neemt dit bijna de vorm van een soort samenzweringstheorie aan. Nou, of dat klopt, is minder relevant dan of mensen er zelf mee komen. En het blijkbaar voor hen iets verklaart. Ja. Of het de manier is waarop zij de geschiedenis structureren. Mm-hmm. Het gaat meer over de beleving natuurlijk. Hè? In dit soort van onderzoek. Dus daarom de focus is meer op een soort van cultuurgeschiedenis dan op sociaal-economische reconstructie van wat er nu feitelijk gebeurt. Dus het gaat echt over de belevenis van die mensen en hoe dat deel is beginnen uitmaken van hun identiteit. Soms, of vaak, meerdere generaties lang waarschijnlijk. Ja, en dus ook inderdaad dat generationele. Hè? Dus het is ook heel boeiend als mensen dus zeggen, ja, mijn ouders die waren daar heel boos over. Ja. Maar ik niet. Of voor ons speelt dat minder. Ik kan niet zoveel met dat anti-Maastrichtse sentiment. Ik sprak ook een collega die dat ook zei. Die woont in Kerkrade. En die zei, ja, het is... Soms neemt dat een wat ongezonde vorm aan in haar optiek. Dus dat is ook wel heel, heel boeiend van hoe voor verschillende generaties dat toch heel anders beleefd wordt. Hè? Mm-hmm. Dus je hebt eigenlijk de generatie van de mijnwerkers zelf en de generatie van de mensen die de jaren 60, 70 eigenlijk die periode zijn gesocialiseerd. Mm-hmm. En dan krijg je eigenlijk de individualisering die eigenlijk optreedt daarna. En dat er toch een lossere gemeenschap werd. En ja, dat is zeg maar bij de generatie daarna nog meer. Hè? Dat ook de horizon die mensen hebben, die neemt steeds meer toe. Dus per generatie hebben mensen verder gereisd. En dat wil niet zeggen dat ze weggaan uit Zuid-Limburg, maar wel dat ze Zuid-Limburg op een andere manier inkaderen. Ja, dus... dat is interessant om te zien. Hè? Die interviews die jullie afnemen, vatten dat omdat jullie ook bewust inzetten op het interviewen van mensen uit verschillende generaties. Hè? Dus eerste generatie zijn de mijnwerkers zelf, tweede generatie de kinderen van mijnwerkers, eventueel nog een derde generatie, namelijk de kleinkinderen van die mijnwerkers. Ja, en zeg maar die middelste generatie, dat is wel waar de concentratie heel erg ligt. Mm-hmm. Omdat de generatie van de mijnwerkers zelf, er zijn ook heel veel interviews mee. Dat verhaal is ook vaak verteld. Mm-hmm. Terwijl juist zeg maar met de kinderen daarvan, die hebben heel veel, een hele boeiende periode ook meegemaakt. Hè? Dus als jij 13 bent op het moment dat je vader uit de mijn komt en je vader een enorme transitie door moet maken, dan kan dat op allerlei manieren op een puberkind een enorme impact hebben. Ook in positieve zin kan dat zo zijn. In negatieve zin kan het dat je vader grote frustraties heeft, niet goed weet hoe die aan ander werk moet komen. Ja. Misschien zelfs, daar heb je ook hele heftige verhalen van vaders die voortijdig ziek worden. Niet alleen aan stoflongen, maar allerlei dingen die ze ervan konden krijgen, vrij snel al nadat de mijn sloot en zo. En dan stempelt dat gewoon jouw familiegeschiedenis zo gigantisch. Als je eigenlijk al voor je vader moet zorgen op die leeftijd. Dus dat maken ze mee. Maar ook bijvoorbeeld dat ze hebben gezien in sommige gevallen dat hun vader, zeg maar, toch gewoon de tering naar de nering zette. En gewoon zei, we gaan er wat van maken. Ik ga me laten omscholen. En ik word nu klerk op een of ander kantoor in Vlaardingen. En daar gaan we nu met z'n allen heen. En en dat kan ook, zeg maar, iets ontwortelends hebben. Maar ook wel van, je moet er altijd wat van maken in je leven. Dat is ook wel iets dat veel mensen
dat ze dat heel erg hebben meegenomen daaruit. Ja. En ja, ook wel boeiend daaraan is, kijk, je hebt een beetje zeg maar een soort standaard verhaal over het mijnverleden. En het is ook wel enigszins, ja, er is discussie over of je dat bijvoorbeeld in het nieuwe Nederlands Mijnmuseum in Heerlen ook terugziet. Hè? Dus dat is eigenlijk het soort drietraps narratief van het goud. Nou, dat is dan dus de glorietijd. Tot aan de mijnsluitingen. Toen was er welvaart, toen was er gemeenschapszin, toen was de katholieke kerk alom aanwezig. En toen het grauw, zoals het dan in het Mijnmuseum genoemd wordt. Dat is de tweede verdieping. De transitie, de problemen, de junks. En het derde is dan kleur. En dat is eigenlijk het opkrabbelen. Ja. Waar Parkstad Limburg nog steeds heel erg in zit. Nou, dat is niet per se onwaar. Het is niet zo dat dat verhaal helemaal niet klopt of zo. Maar je ziet toch heel erg, als je dus met mensen hierover gaat praten, allerlei... je kunt daar ook een soort verhaal tegenover zetten. Dat ongeveer zo gaat van, je had geen enkele keuze, je moest die mijn in. Het was verschrikkelijk werk. De katholieke kerk die had een dwingende aanwezigheid. Dat was allemaal eigenlijk heel vervelend. Die mijnsluiting was een bevrijding. Mijn vader kreeg de kans zich te laten omscholen. Is dankbaar daarvoor geweest. Heeft nooit meer een plaat van carboon op willen zetten. De beroemde band. Eigenlijk is alles beter geworden. En zelfs in een plaats als Heerlen zijn bepaalde dingen beter geworden. Er zijn allerlei instituties naartoe gekomen. Ze zijn niet alleen maar weggegaan. Ja. Het is niet alleen maar mislukt met die vervangende werkgelegenheid. Dat is deels ook een succes geweest. Beter dan in bepaalde plekken in Wallonië of in bepaalde plekken in Duitsland. Om het over Thatcher's Engeland nog maar niet te hebben. Ja. Dus het is niet zo dat dan de waarheid is. Ja. Dat zie je dus heel erg de meerwaarde van het praten met zeg maar verschillende soorten mensen met verschillende verhalen. Ja, het is veel genuanceerder, kan ik me voorstellen. Ook veel genuanceerder dan de officiële bronnen, de officiële papieren documenten die zijn opgesteld, wat vaak toch de eerste plaats is waar dat een historicus gaat kijken in de archieven. Die documenten die zijn opgesteld ofwel door de overheid, lokale overheden, de nationale overheid, of door de mijnbedrijven zelf. Dit is een heel belangrijke, niet noodzakelijk correctie, maar wel een belangrijke nuance. Je haalde daar net ook al het voorbeeld van Duitsland, van Luik en ook Engeland aan. Limburg is in die zin interessant, het zuiden is in die zin interessant in dat het zich bevindt in zeer korte nabijheid van verschillende mijnbouwcentra. De vergelijking die jullie nu maken in het project is met de veenkolonies in Groningen. Is het denkbaar dat in een volgende fase van het project, of misschien een opvolgproject, dat er meer gekeken wordt naar wat er gebeurt in Duitsland, in Wallonië, ook in Vlaanderen natuurlijk, de kant van Genk en Waterschei. De vraag zou dan kunnen zijn, die tweede generatie, wat zijn hun ervaringen en hoe verschilt de politiek en hoe verschilt de praktijk zich en hoe kleurt dat de ervaring? Hè? Want overal zijn die mijnen uiteindelijk dichtgegaan. Kan op hele andere manieren zijn gebeurd. Wat dragen zij nog mee en hoe heeft hun identiteit bepaald? Ja, zeker. Dat lijkt mij een hele logische manier om daar weer een vervolg aan te geven. Ook voor de mijnbouwgeschiedenis. Hè? Dus ook om dat weer, dat vakgebied, zeg maar, de nieuwe impulsen te geven, zou je dus naar dat transnationale heel erg moeten gaan kijken. Ja. En er komt in 2025 natuurlijk weer een jaar van de mijnen aan. Want dan is het inmiddels 60 jaar geleden. Ja, ik reken. Ja, 60 jaar geleden dat Joop den Uyl de beroemde speech hield in het theater in Heerlen. Hè?
iconische moment dat er eigenlijk iedereen die een beetje goed oplette die avond begreep, nu binnen afzienbare tijd gaan die mijnen dicht. Ja. Dus dat is altijd het referentiepunt. Dan zijn er ook een beetje plannen in wording om misschien een soort onderzoekshub of een soort onderzoeksinstituut te gaan lanceren. Ja. Ook omdat er ideeën zijn om de mijnarchieven eventueel allemaal naar Heerlen te brengen, naar het HCL daar. Ook samen met het SHCL. Hè, dus, en dat zou prachtig zijn als je met het Nederlands Mijnmuseum ook... je hebt ook in Aken heb je ook op de Technische Hogeschool een heel groot instituut op het gebied van mijnbouw. Je hebt het museum in Bochum-Essen, het grote Duitse mijnmuseum. Ja, kijk, als je al dat soort partners kunt betrekken en daarmee perspectieven kunt gaan delen, en inderdaad in Wallonië ook, ja, dan wordt het... dan kun je echt hele interessante dingen gaan doen. Ja, dat is ik denk een heel interessant punt dat je nu aangeeft. En kijk, je hebt daar net al vermeld, het Mijnmuseum in Heerlen, we hoeven het hier in de podcast niet te hebben over de perikelen die ze hebben meegemaakt, niet zo heel lang geleden. Ik denk dat het belangrijk is dat ze nu even die rust nemen en kijken wat hun positie wordt. Ze zouden een heel belangrijke bijdrage kunnen leveren en ook een heel belangrijke standplaats kunnen zijn voor vooral wetenschappelijke expertise. Natuurlijk is het een museum, maar net zoals het Afrika Museum in Brussel kan een deel van de opdracht van een museum zijn om net aan wetenschap te doen en net een plek te creëren waarin dat mensen met die mijnbouwarchieven, als ze inderdaad in Heerlen terechtkomen allemaal, een centrale hub creëren. De Open Universiteit zou daar ook een heel belangrijke partner bij kunnen zijn. De vorige directeur van het SHCL, Ad Knotter, heeft natuurlijk heel veel studies gedaan over die mijnarbeid, en ook mijn voorganger, Willy Brocht Rutten, heeft daar studies rond gedaan. Maar het is vooral belangrijk dat dat een eigen entiteit krijgt en een eigen gezicht krijgt. Het museum zou daar een heel belangrijke rol in kunnen spelen. Ik weet, het mag misschien nog niet gezegd, ik weet het niet heel zeker, maar ik weet dat ze op zoek zullen moeten gaan naar een nieuwe directeur. Kitty Jansen zit er voorlopig ad interim. En ik hoop oprecht dat die nieuwe persoon de kaart zal trekken van collecties en we zijn een museum, maar anderzijds ook, wij moeten werken naar onderzoek, want er is nog zoveel dat niet bestudeerd is. En alleen al het project waar dat jij nu mee bezig bent, toont aan dat zelfs buiten de gebaande paden van welke archieven dat er zijn, die ook nog lang niet allemaal goed doorgelicht zijn en bestudeerd, dat er een generatie is van mensen, eerste generatie, tweede generatie en misschien zelfs studies over die derde generatie. Ja, dat is een enorme pool waar dat jullie uit kunnen vissen om nieuwe verhalen te ontdekken of belangrijke kanttekeningen te plaatsen bij bestaande verhalen. Ja, en het is ook om zeg maar een levend museum te kunnen zijn. Ja. Hè? Dus dan heb je ook zeg maar de expertise om je vaste tentoonstelling te perfectioneren. Ook de kritiek daarop te weerleggen of te adresseren, zou je kunnen zeggen. Maar ook een levend museum heeft ook wisseltentoonstellingen. En die komen dan ook voort uit recent onderzoek erover. Hè? Ja. En dat je daar ook input voor hebt. En dat is ook echt een doel van dit project. Hè? Dat die interviews die wij doen, die zijn niet bedoeld om achter slot en grendel te houden. Mm-hmm. Maar te deponeren bij het SHCL. En ook met de mensen van het Mijnmuseum het ook erover te hebben. Van hoe kun je dit nou gebruiken in een tentoonstelling die jullie willen maken. In een van de zijzalen, zeg maar, van het Mijnmuseum. Ja. En je kunt ook de audio ervan gebruiken om podcasts van te maken. Dat soort dingen. Ja. Dus het is niet, zeg maar, de bedoeling om die interviews gesloten te houden, maar juist heel open. En dat is ook wel waarom je het eigenlijk in één keer over een heleboel dingen hebt. Hè? Dus het is niet zo dat we alleen maar naar die hele specifieke vragen over kolonialisme en het idee van
van Limburg als windgewest. Het gaat gewoon over allerlei aspecten van de doorwerking van het mijnverleden. Ja. Als mensen uit Heerlen komen, dan ga ik het natuurlijk ook wel even met ze hebben over wat ze van het Maankwartier vinden. En dat is ook wel heel interessant. Ik las ook een artikel van een wetenschapster die met iets van 30 mensen in Heerlen had gepraat over dat Maankwartier. Ja, ja. En dat je daar dus ook ziet dat dat was eigenlijk haar bevinding van dat working class mensen vinden dat Maankwartier niks. Mm-hmm. Die vinden het geldverspilling en zien het eigenlijk als een soort van gentrificatie-achtig stom iets. Terwijl de middenklasse mensen die je spreekt, en die ervaring heb ik nu ook al, die vinden het geweldig. Dus dat is heel erg dat je dan ziet van, kijk, je hebt dus, dat is het soort ding dat je dus omhoog kunt halen uit een soort van diverse groep mensen die je interviewt. Ja, ik denk dat het een hele mooie kans is ook om direct die connectie te hebben met die gemeenschap. Hè? Specifiek de gemeenschap daar ook. Natuurlijk ook breder. Omdat waar wetenschap vaak van wordt beticht, is dat er een soort van ivoren toren gegeven is. Wat professoren die achter hun bureau zitten, die publiceren in tijdschriften die vooral gericht zijn op andere wetenschappers. En voor de rest komt er niet zo heel erg veel uit. Zelfs bij cultuurwetenschappen blijft het heel moeilijk. Terwijl de unieke kans hier met dit soort van thema, oral history, en dan het feit dat er de archieven en het Mijnmuseum ligt, is dat je eigenlijk een heel brede gemeenschap kan opbouwen die je kan voeden, deels met hun eigen verhalen. Hè? Terug kan laten kennismaken ook met hun eigen verleden. Mijn 2 grootvaders werkten in de steenkoolmijnen in Belgisch Limburg. En ik ken wel een aantal verhalen, maar ik weet lang niet alles. Ook hun persoonlijke ervaringen. Wat een schat zou het zijn geweest als ze nog in leven waren en er waren historici geweest die met hun een oral history project hadden gedaan. Dat ik op zijn minst die documenten heb, waarin dat zij aan een externe persoon, dus hopelijk ook zonder enige gêne, kunnen vertellen over hun ervaringen. Ja, het is een enorme rijkdom. Ik hoop ook dat zoveel mogelijk mensen uit verschillende lagen van die mijnarbeid bij jullie terechtkomen om die verhalen te vertellen. Ik denk dat het enorm belangrijk is om die verhalen te vatten. Ook van de gastarbeiders trouwens, die vaak niet of heel weinig aan bod komen. Maar wel heel belangrijk interessante verhalen te vertellen hebben. Zeker. Een van de opvallende dingen aan Zuid-Limburg is dat het zo'n multiculturele gebied is. Ja. En dat is voor een deel niet direct zichtbaar, omdat de eerste gastarbeiders uit Oost-Europa kwamen en dus wit waren. Maar ook heel veel Italianen, Marokkanen die op het laatste deel van de mijnen ook er naartoe kwamen. Ja. Dus ook al heel vroeg was het eigenlijk een typische multiculturele samenleving. Ook met hoe je dat oplost. Hè? Dat je dus... Je had dan ook specifieke wijken waar specifieke etniciteiten dan ook woonden. En specifieke gasthuizen waar ze dan ook verbleven. Maar ook wel wijken waar het allemaal door elkaar liep. En waar mensen dus ook wel zeggen dat ze eigenlijk al vanaf de basisschool met verschillende soorten mensen leren omgaan. Ja. In die interviews die je hebt afgenomen, merk je daar dat voor die tweede generatie, waar het gaat over mensen met een migratieachtergrond, is daar dat mijnwerkerverleden belangrijker voor een identiteit dan mensen die autochtoon zijn? Nou, dat is dus wel iets waar we achter willen komen. Ja, dus dat kan ik nu eigenlijk nog niet zo zeggen. Het is wel dat je gaandeweg zo'n interview soms achter allerlei verbanden komt. Zoals, wat heel sterk opvalt is zeg maar het verband tussen turf en steenkool. Ook typisch zoiets waarvan je denkt, daar zou dus veel meer onderzoek nog in zitten. Gewoon echt, ook met behulp van schriftelijke bronnen. Maar dat het dus vaak ook zo was, dat turf werd natuurlijk gaandeweg vervangen door steenkool. Maar dat ook dezelfde mensen dus ook vervolgens in de steenkool gingen werken. En
soms migreerden uit het noorden of uit Oost-Brabant, waar ook zo'n veengebied is, naar Zuid-Limburg. Dus dat is wel heel grappig. Ook een van de geïnterviewden die dus ook vertelde dat zijn vader dus ook vanaf Asten, naast Eindhoven, de bus nam naar de ondergrondse vakschool in Heerlen. Nou, voor die tijd was dat ook echt een eind, hoor. Ja. Dus, maar dat had daarmee te maken van, wij kwamen uit een turffamilie. En dat was gewoon the next big thing. En een enorme upgrade. Hè? Dus vergeleken met dat turfsteken. Ja. Wat ook betekent dat je natuurlijk verschillende lagen van migratie hebt. Hè? Eigenlijk migratie binnen het land zelf van de ene provincie naar de andere. Er zal ongetwijfeld ook migratie zijn geweest van de naburige landen, al hadden die hun eigen mijnbouwcentra ook. En dan na verloop van tijd die migratie die je krijgt vanuit Oost-Europa en in een latere fase vanuit het Middellandse Zeegebied. Dat op zich is al voor een heel interessant project, lijkt me. Ja, en de migratie die dus vervolgens optreedt op het moment dat die mijnen sluiten. Ja. Want de mensen die reageren, die wonen echt overal en nergens. Want dat is waar mijnwerkers terechtkwamen. Van Apeldoorn tot Vlaardingen, Nijmegen, van alles. Het was maar net waar je een baan kon krijgen. En dan pakte je boeltje vaak op. En wat wel heel opvallend is, en misschien wel typisch Zuid-Limburgs, is dat die mensen dan zeggen: ik heb nog steeds een abonnement van op de Limburger, ik volg alles, ik kom ook met liefde het interview in Heerlen doen, ook al woon ik in Apeldoorn. Ja. Dus het is een soort, en ze kwamen ook vaak op late leeftijd, zeg maar na het pensioen ook nog weer gewoon in Zuid-Limburg terug wonen. Dus die binding aan de streek, dat is wel echt iets typisch, hoor. Ja. Iets typisch Limburgs of iets typisch voor net die regio's daar in Zuid-Limburg? Ja, ik denk, als je uit de Achterhoek komt, dan zal het vast ook zo zijn. Ja. Dus heel erg die dynamiek van, als je er vandaan komt, dan wil je in eerste instantie de wereld verkennen. Mm-hmm. Maar uiteindelijk hou je altijd toch dat gevoel van, dat is de heimaat. Daar moet ik op de een of andere manier naar terug. Dat is wel ook iets heel opvallends en ook wel heel grappig, ja. Woon jij trouwens nu in Limburg, nu dat je in Heerlen werkt? Nee, ik woon in Nijmegen. Dat is net dichtbij genoeg, zou je kunnen zeggen. Om daar gevoel voor te kunnen krijgen. Je merkt daaraan ook wel van, je gaat ook heel erg nadenken over hoe je nou zelf eigenlijk je verhoudt tot andere streken in het land. Hè? Ik ben opgegroeid in Rotterdam. En in die tijd wist ik nog net dat Nijmegen in Nederland lag. Hè? Dus in Nederland is altijd de scheiding tussen het protestantse en het katholieke deel, ook al gaat niemand meer naar de kerk, toch heel sterk. Ja. Het is gewoon een andere sociale wereld. Ja. En toen ik in Nijmegen ging studeren, kwam ik dus ook voor het eerst zo ongeveer mensen tegen die met een zachte G spraken. Ja. Ik vond het altijd heel interessant om te zien, omdat ik kom uit Belgisch Limburg en in België gaat het vooral over enerzijds Vlaanderen ten opzichte van Wallonië en binnen Vlaanderen van de ene provincie tot de andere. Dat is echt wel een eigenheid en Limburgers worden vaak gezien als een perifere regio. Mensen spreken wat trager, zijn minder intelligent, maar wel heel, heel gezellig en vriendelijk. Dat zijn een beetje de clichés en dat zijn zo wat de breuklijnen binnen het land. En dan natuurlijk had je de verzuiling met socialistisch en katholiek en liberaal. Maar mijn idee van Nederland, voordat ik er naartoe verhuisde, en ik heb een hele tijd in Utrecht gewoond, of in de buurt van Utrecht, mijn idee was, dat is meer een homogeen blok. Dat speelt daar minder. Ik hield nooit echt rekening met die toch redelijk duidelijke verschillen tussen protestants en katholiek. Maar wat ik wel heel goed merkte in Utrecht, daar waren ze telkens bezig over boven de rivier en beneden de rivier. Dat was daar. Ja, zo noemen ze dat dan. Ja. Dat was daar. Maar tegelijkertijd merk je wel dat Limburg amper vermeld werd. In mijn periode in Utrecht werd ik zelfs vreemd aangekeken dat ik publicaties deed in regionale historische tijdschriften voor Limburg. Zij zei, waar verdoe je je tijd mee? Limburg wordt echt wel gezien als zo'n volledig perifere regio. Is het eigenlijk ook letterlijk op de kaart natuurlijk?
Ja, het is een regio, ja, eigenlijk net als Zeeland trouwens hoor, wat wel veel meer tot het traditionele deel van Nederland hoort. Vanuit de 17e eeuw al. De slavenschepen die vertrokken vanuit Vlissingen. Maar het is heel erg in Nederland toch wel een soort... dat noemen ze dan Randstad en Randland tegenwoordig. Er is heel veel aandacht nu voor. Ook, ja, er is recent natuurlijk een verkiezingsoverwinning van de BBB geweest. Ja. Dat heeft toch ook met allerlei dingen te maken, maar ook wel met een soort doorgeschoten gevoel dat iets is doorgeschoten in de centralisering van het land. Dus dat voorzieningen in allerlei perifere regio's echt te veel zijn afgebroken. Hè? Dus Nederlanders vinden heel gauw dingen ver. Ja. En die vanuit de optiek van een Amerikaan sowieso belachelijk dichtbij zijn. Als die in Amsterdam op vakantie zijn, dan zien ze Utrecht als een buitenwijk ervan natuurlijk. Maar dat heeft daarmee te maken dat je dus... dan wordt zoiets als Limburg heel gauw ver weg. Hè? Dat is dan gewoon om vakantie te vieren of zo. Dat is eigenlijk de enige manier waarop mensen er dan een connectie mee hebben. En ja... Dat is toch iets waar nu volgens mij een kentering in gaande is. Ook toch dat idee van wij zijn één land en we moeten eigenlijk de hele bevolking ook meetrekken daarin. Alleen al omdat de Randstad is helemaal volgebouwd. Er is geen huis meer te koop onder de 4 ton daar. Dus alleen daarom moet je al... is wat meer om je heen gaan kijken. Van een aantal diensten is het ook heel duidelijk te merken. Bijvoorbeeld het NWO. Die hebben dan wel een buitenkantoor in... Is dat nog Utrecht of is dat net Nieuwegein? En voor de rest zitten ze in Den Haag. Maar als je iets met het NWO te maken wilt hebben... dan moet je dus... Verhuizen kan je eigenlijk niet doen vanuit Limburg... tenzij dat je heel veel wilt pendelen. En daardoor wordt het ook moeilijker om... feeling te blijven houden met die organisatie. Ik weet bijvoorbeeld niet jullie project. Wordt dat gesponsord door het NWO of is dat een intern project? Dat is uit de sectorgelden van het ministerie van Onderwijs. Dus in die zin een soort positieve bijvangst van de pandemie is het, zou je kunnen zeggen. Hè? Dus in die zin is het wel door Den Haag gesponsord. Ja. Maar het klopt. En dat beleid waardoor het CBS en de Belastingdiensten naar Heerlen kwamen... daar is natuurlijk altijd veel een beetje schamper over gedaan. Maar dat gaat volgens mij nog aan een tweede leven komen. Ze toch weer in gaan zien van waarom niet. Ook met het telewerken is natuurlijk toch... je hoeft echt helemaal niet daar te wonen om bij de Belastingdienst te werken. Dus je kunt prima het hoofdkantoor daarvan in Emmen zetten. Daar is niks op tegen. Ja. Oké. Kijk, het project zit nog maar in een beginfase, dus dit is waarschijnlijk een vreemde vraag om te stellen, maar laten we ervan uitgaan dat we een aantal jaren verder zijn. Wat is voor u het gedroomde volgende project? Hoeft niet meteen hiermee verband te houden, maar het gedroomde volgende project aan de OU over Limburg? Ik denk, er zouden eigenlijk twee dingen kunnen. Het zou kunnen gaan over Noord versus Zuid-Limburg. Dus de overeenkomsten en verschillen daartussen. Dat is iets dat ook nog vrij weinig echt geëxploreerd is. En inderdaad, waar we het over hadden, dus de soort transnationale mijnbouwgeschiedenis. Ook zeg maar, migratie is ook toch een groot thema dat wel veel nadrukkelijker nog zou kunnen worden onderzocht. En ook over, ook wel iets kan doen met het zelfbeeld van Limburg, van een internationale regio is.
Ja, waardoor dat je eigenlijk het idee van een perifere regio omvormt naar nee, het is net de meest internationale regio of de meest Europese regio voor een stuk, of Benelux-regio, waar dat Duitsland dan ook bij hoort, die we hebben in het land. Ik denk de vergelijking tussen Noord-Zuid is een hele interessante. Het is ook een vraag of een opmerking die wij vaak krijgen van goh, het SSCL doet wel heel veel voor Zuid-Limburg, maar veel minder voor het noorden. Wat voor een deel komt door het feit dat we natuurlijk veel archieven van die grote bedrijven hebben die vooral in het zuiden van Limburg gevestigd waren. Maar het is ook vaak een idee dat Noorden en Zuid van elkaar hebben. Nou, het gaat weer over het zuiden en het noorden wordt weer vergeten. Dus ik denk naar belevenis toe en cultuurgeschiedenis dat wel een heel interessant onderwerp zou kunnen zijn voor specifiek voor mondelinge geschiedenis, lijkt me dan. Ja, het is alleen al zo, dat zie je al, dat bij dit project al, dat zeg maar de westelijke mijnstreek is in het verhaal van de mijnen toch altijd een beetje de minder uitgelichte casus. Ja. Het idee is dan altijd van daar kreeg je gewoon DSM en Gemmelot en dat ging allemaal soepel. Nou, dat is natuurlijk helemaal, dat is allemaal veel te simpel gesteld. Ja. En het is zeg maar, dat is nou typisch inderdaad zo'n plek waarvan je dan van ziet, er reageren veel mensen ook van daar en dat geeft weer een hele andere blik op de dingen. En dat is heel goed als er gewoon meer verhalen naar voren komen. En ook, dat was dus ook denk ik wel een mooie bijvangst van dat je zeg maar met dat interview op L1, dat dan de hele provincie heeft dat natuurlijk dan gezien. Ja. En dan krijg je niet alleen maar de mensen uit Heerlen en Kerkrade. Dat is wel eens leuk, ja. Hartelijk dank, Wim. Ik vond het een heel interessant gesprek. Ik kijk ook echt uit naar de resultaten, de eerste resultaten alleszins van jullie project aan de Open Universiteit. Ons jaarboek heeft altijd interesse in goede bijdrages over specifiek dit soort van geschiedenis, maar ook daarbuiten volg ik het heel graag. Het is iets dat mij redelijk nauw aan het hart gaat, dat is kleinkind dan van mijn arbeiders. Ik ben heel blij ook, op zijn minst het signaal van u, maar waarschijnlijk leeft het veel breder ook bij de Open Universiteit om te komen tot een soort van expertisecentrum, een soort van onderzoeksinstituut specifiek voor mijn geschiedenis. Ik denk dat er echt nood aan is. En het zou geweldig zijn als we kunnen profiteren van uw kennis en die van uw collega's natuurlijk, waar we Maurice Paulussen specifiek nog moeten vermelden, omdat hij ook een van de research fellows is natuurlijk bij het Sociaal Historisch Centrum. Dus het is heel mooi dat jullie dat engagement ook hebben aangegaan om samen die gemeenschap op te bouwen van historici die bezig zijn rond Limburgs geschiedenis in de brede zin. Heel veel succes met het project, Wim. Ik hoop dat we elkaar binnenkort snel zien. Is goed, ja. Nou, heel fijn. En het was heel leuk om het gesprek te doen.